Ja, wat een applaus. 100 schreeuwers die namen de uitdaging on en die mij onder Frieske verhalenwedstrijd. Maar ja, waar het hij nou woon? Nou, dat maken wij bekend in deze literaire Bient-setting, het Bient-café. En we praten aan passant ook nog eventjes over de steert van de Frieske literatuur. En dat doe ik mij de meesten hier aan tafel. Juryvoorzitter Koos Tiemersma, schreeuwer Hilde Talsma en uitjouwer Steven Sterk. Welkom alliër. En ja, in het publiek, hier bij de bar, daar zitten de 6 nomineren. Hoe is het met de spanning? Gaat het? Ja? Prima. En achter de bar, een mooi plakje voor mijn secondante, Ted. Dat is de, uw voorlezen, uw passages. Ik ken niet wat regisseren, maar... Ja, wie zo even zo. Ja. Hoe is het met jou eigenlijk qua Frieske literatuur? Wat leest je? Nou, ik hou er wel van om Fries te lezen, want dan komt het gewoon heel direct en dichtbij. En hier schreeuwen vind ik wel heel opvallend. Nick de Vries die komt een beetje uit mijn omjouwing, uit de Waard, uit Noordburgen. Dus de verhalen die hij schreeuwt vind ik wel heel herkenbaar. Dus dat lees ik wel graag in de Frieske taal. Ja, lekker makkelijk. Kijk. Ultra kwart, hè? Pak het hijzen. Ja, ben ik gauw Dit wie net kwarte verhaal en daar heeft ze lezen. Daar wist waar het woon het en de sisters in passages van lezen. Even een kwart indruk? Nou, een kwart verhaal moest natuurlijk heel snel to the point komen. En ja, deze verhalen binnen al vrij snel heel heftig. Oké. Nou, dat is de spanning. Dat is de spanning. Ja, alle verhalen die bijzonder. Dus hebben we verder aan tafel hoe verder praten. Koos Tiemersma, je zit in de jury als vastzitter. Ja. 100 jontje van deze verhalen ben ingestuurd. Ja, dat is een hele soort. Is dat gigantisch? Ja, dat is volle meer dan de vorige keer. Hoeveel wint het doen? Een stuk als 80 meer, denk ik. Ja. Ja, en de jongerijn, hè? Die nek goed. Ja, daar komt het ik mooi van vanzelfs. Een enthousiaste docent erbij en dan wil dat wel. Ja, dus 40 stiks, hè? 40 instuurders van onder de 18. En hadden we dan even een naar kwaliteit? Ja, heel wisselend. Vooral de eerste ronde, dan valt er een hele soort over zelfs. Maar wat oerbloot is goed. Ja. Ja. Zo'n het zou gepubliceerd worden kennen? Nou, de top 4? Ja, top 4 wel. Ja, misschien lietse dingetjes ontwarmen, vooral bij de jongerijn. Maar ja, dat is wel logisch. Dat is mooi. Ja. Nou, je hebt een mooie onzet doen van talentontwikkeling. Laten we het even hebben over de steert van de Frieske literatuur. Steven Sterk, uitjouwer en kritisch vaak. Hè? Hoe de gip met de schreeuwers. Hoe staan we er op dit stuit voor? Op dit stuit, altijd lastig te zeggen. Het kan altijd beter. Ik vind altijd dat het beter kan. En ik vind dat we vooral een heel soort proza-schreeuwers missen. Daarom is dit initiatief ook prachtig. En dat men wel eens te makkelijk ervan oud maakt. Ik vind dat men altijd meer te maken met New York. Dat zie ik wel vaker. Dan mag het internationaal zijn en dan mag het lezen en dan mag het toch Bob uitstekken wollen. Misschien slaagt het net, dan mag het wel wollen. En met natuurlijk twee soorten literatuur. Heeft de verhalen, de vertelde, de mooie verhalen. Was een lekker boek mee op vakantie. Neem eens een voorbeeld. Kerst internationaal. Nee, maar Friesk, begrijp Ferdinand Deel. Hilke Speers, daar zit een beetje branen van literatuur en mooi verhaal. Maar je wil een mooi boek hebben en je wil literatuur hebben. En literatuur is kunst. Je wil verder komen. Het moet jou verder brengen. Dus dat moet je aan het denken zetten. Nou, Nick de Vries, waar het correct neemt, terug Ted, dat is een die wel weer vernijend is. Nou, en ik vind dat we beide in Friesland wat missen. De verhalenvertellers, de mooie grote verhalen, de spannende, de frilachtige verhalen. Maar ik wil de literatuur, gewoon de kunst verder brengen. Ja, want dat we dan bijvoorbeeld even zeggen naar oplagers, die gaan gigantisch naar onderen daar. En hebben wij hier een vrouw aan tafel, Hilde, daar heeft 1000 boeken verkocht van die laatste boek. Ja. Is dat een soort? Of voor Frieske begrip meer dat soort, ja. Ja, en Loeksto die hier wat van de kritiek hoor, dat het net goed genoeg was zo? Ja, dat zit ik net. Hè. 1000 boeken is een soort. Ja, snap ik. Maar het niveau zo is net al te hoog. Als het maar twee schreeuwers neem ik is. Ja, dat kan zeker beter. Ja. Hilda? Ja, hij is natuurlijk uitjouwer en hij zei niet, ik zie mij, hij had nog nooit een boek van mij lezen, dus dat moet ik nog maar eens horen. Maar ja, ik persoonlijk vind ik dan van wat is kwaliteit? Dat zullen misschien een uitjouwer oors naar zien als een lezer en als een schreeuwer, want er binnen zo volle dingen, er binnen zo volle mensen, maar zo volle wensen. En wat de ene prachtig vindt, dat vindt de oren misschien wel helemaal verschrikkelijk. Dus dat vind ik heel lastig om in te schatten wanneer iets nou echt van een hele goede kwaliteit is. Ik heb een bepaald
Ik heb een bepaalde doelgroep. Ik denk dat ik een grote doelgroep heb in Friesland. En ik krijg toch zo stadig om steeds meer mensen weer om het lezen. En die vinden, ik schreeuw geen dreigelliteratuur, maar meer vlottere verhalen. Hè, voor maar daar waren ik wel eens zo'n critici, boeketreeks, ja, chicklit. chicklit. Maar dat vind ik helemaal niet slim, want dat weet ik zelf ook wel. Ik weet wel wat ik schreeuw. Maar er zijn een heel soort mensen die dat al wel hartstikke leuk vinden. Er gebeurt een hele soort. En ze lezen verder en ze lezen verder. En dan zeggen ze na de tijd van, goh, ik heb en een Fries boek lezen en ik heb het in één keer uitlezen en ik snap het. Ja. Dus... Maar mij dan net gewoon heel griezelig wies maar wezen, dat het die kant al op gaat? Nou, ik zeg net dat je net wies mee wezen moet. Hè. Want dat moet er zeker wezen. Dat is fantastisch. Dus dat valt onder het schrift gewoon een mooi boek om te lezen. En heel de zaak, ik heb dat lezen, dus ik kan het net goed oordelen. Maar dat moet er zeker wezen. Er wordt niks zo'n oud van. Maar er is wel te min, en niveau het generaal, houdt net oer. Nee. Maar oer verkeer, zo 1000 boeken. Hè, het Nederlandse taalgebied is 30 keer, 24 keer groter als Vlaanderen erbij rekent. Maar als er wat voor oplagen dan komst. Dus zo verkeerd gaat het net met de verkeer van de Friese boeken. Dat nog niet. Maar de populariteit, ik bedoel, voor mensen hebben nog een boek op het nachtkastje. Tiemersma, hoe gaat het met jou? Want jou heeft toch grote prijzen gewonnen. Gisbert Javiksprijs, onder andere. Ik kan alleen nog van mezelf praten. Hè. En, de oplagen, ja, het kan altijd beter vanzelf. Dat weten we al heel wel. En Friese schreeuwers kunnen net besteden van het Friese schreeuwen. Maar dat echt leuk vinden. Je mag het leuk vinden, ja. Nou ja, en ik krijg goede recensies en ik win prijzen, kijk, zoals het is. Dus ik neem aan dat ik net al te verkeerde boeken schreeuw. Nee, maar dat is toch wel griezelig frustrerend dat je dan maar een PVK hebt. Of nou, wat zult wezen, een P100? Ik ben wat nijs aan het opzetten. Ik probeer met de e-books wat nijs te beginnen. En dat gaat heel veel beter. Ja, dus daar ben ik echt enthousiast over. Ja. Maar kun je daarmee, want daar wil ik wel eens zeggen van, nou, het is een beetje een Calimero gevoel in Friesland, dat we binnen Leeds, dus nou ja, we hellen je toch nooit met Nederland. Dan mag het net losje denk ik van de Nederlandse situatie. In Nederland is het net oors als in Friesland. He, die achteruitgang van de orde 15 jaar, ja, dat had in heel Nederlandse West en dus ook in Friesland. Ja, dat is dan vrij evident. Ja. Lukst er verder nog helemaal niks meer van horen? Wat critici zei ze, gewoon lekker schreeuwen? Ik doe gewoon mijn ding en ik kies natuurlijk altijd wel van iemand ongelukken. Ik bedoel, als het op een bepaalde manier tips krijgt om beter te schreeuwen, of natuurlijk loekst hij daar wat van aan. Maar ja, wat ik zei is, ik weet wat ik schreeuw en dat schreeuw ik gewoon. En als je dat net leuk vindt, mag je gewoon een boek geven. Nou, we zullen aanstaan maar even verder praten over hoe het nou komt met het venten. Je bent eigenlijk echt ondernemers, echt verkepers ontworpen. De Kroorde is een periode weer bijkwam, de Zuidlakse. Nou eens even zien naar de talenten die het haar inschreven hebben voor deze wedstrijd. Het waren dus een soort 79 in de categorie volwassen. Laten we het daar maar op houden. En dan komen er deze drie nomineren nu. Dit is Ietsje Hettinga. Ze is hoe griezelig wies maar haar bandsband. En een boekenkost? Nee, die had ze net. Ze schreeuwen haar verhaal met dit prachtige uitzicht. En als ze dat geer verder, is dit haar verhaal in één foto. De tweede nomineerde is Jelle Bangma, die hier in het duistere Libben heel het werkt. In zijn boekenkost passen best wel wat boeken. En zijn verhaal schreeuwen er gewoon aan tafel. En hoe dat er in één foto uitzocht? Nou sa. En last but not least, voor Rina van der Zee. Die daar in de rechtstype viel toch de koning en de koninginnen. Ze is wat van het correcte type, want haar boeken sorteert ze op kleur. Aan de keukentafel schreeuwt ze haar verhaal. En dat gaat oer vreun. Zocht maar. Ja, prachtig. Een beetje humor erin, maar ik wil even zelfs net als weer Joert. Nou komen we bij, want de spanning die rint op bij de drie nomineerden. Dus is daar een passage van lezen. Nou, dan weet het de nomineerden voor het weer het om gaat. Begin maar. Pak die moment. Wat sloeg het mij in de kiel, doet ik hem daar de eerste keer herinneriet. Sammer, zonder wat te sissen. Gewoon omdat het luts. En doet ik op het plak wat stadige scode, wil spuien van spanning zei er in een horens. En ere mij een bliere blik het plakje oor. Wij stieren stil, ik weet net hoe lang. Ik stiet te skotjen op een skonken en verluisteren. Wij matten haast waarom.
Maar hij zei, het is hier mooi. Zullen wij hier mooi weghinnen? Ja. Jelle Bangma, kom op tafel. Gewoon. Dan vreeg ik eerst even nog Tiemers, maar waarom dit verhaal? Dank u wel. Dit verhaal gaat over een man die bij zijn boorman, zijn oude boorman op visite gaat. En die zit in de minnigheid en die had een stront in de ochtend met samen te zeggen van het bestaan. En dan ontwikkelt hem wat eigenaardigs tussen die twee mooien. En de kwaliteit van het verhaal vonden wij als jury, Lida Dijkstra, Yvonne Dijkstra en ik, vonden wij, zie het in de spanning die het stadig gewoon opbouwt waard, want je weet net hoe het precies al in een cel. Nee, nou, dat is een mooi verhaal. Lokwenske. Dank u wel. Maar ik heb eventjes, ik wist het vanzelf. Ik denk, nou, maar even zien, Jelle Bangma, die kennen we wel een beetje, die heeft wel eens vaker skreun. Ja. Is dat een beetje, hoe is dat going? Want mocht hij wel mooi dan? Oh. Mocht hij gewoon schreeuwen mooi dan? Ja, maar dit is een wedstrijd, maar elke niet Oké, maar elke niet mooi. Dank u wel. Ja, nee, maar dat is... Nee, maar dat is zo. Maar ik heb net vol gepubliceerd voor volvoeksen. Ik heb een Siental Benneboeken geschreven. Ik heb Keertsbiografieën geschreven. Maar voor het volvoeksengenre, ja, dat was ik nooit zo rucht om te beginnen. Ik dacht, dat ken ik net. Maar ik had net genoeg te vertellen. Maar ik heb vrienden hier maar de Rally Jorisma-prijs. En toen heb ik vrienden hier een rally doen. En nu kwam deze oproep voorbij. Ik dacht, nou, laat ik nog eens een skatweertje. Want je wil het toch als schreeuwer wel graag een keer bevestigen worden. Ja. En ik vind het heel aardig dat dit soort van wedstrijden, die worden dus anoniem beoordelen. Dus de jury weet in het voor net wat de schreeuwer is. Ja. Dus die wordt ik net beïnvloeden toch. Oh, dat is een debutant of dat is iemand die had wel vaker schreeuwen. Dus je krijgt echt een, echt een goed objectief oordeel. Ja. Nou is dit verhaal heftig, hè? Want het eindigt nevens mij, zoals ik het lezen heb, met euthanasie. Ja. Hulp bij zelfdoding. Ja. En dat is een thema, dat is pittig. En je maakt je kansen om dit verfilmd te krijgen. Ja. En de vorige keer hier wij ook een pittig thema. Ja. Zie je dat een beetje van je, hoe dat beeld eruit komt te zien? Ja, nee, het leent hem denk ik wel om verfilmen te worden. Het is net een ingewikkelde verhaallijn. Het wordt opgebouwd naar de eindtaar. Er zijn 2 personen die erin spelen, dus het jouwt voor kansen. Ja. Nou, we hebben hier een talent om tafel. Dus ik wil wel eens lekker om even te jaren. Want we moeten nou, we zullen het nou verder hebben. Hoe kom je nou, had je een boek schreeuwen willen, hoe kom je nou onder man? Waar had je het lumineuze idee? Is het de Krode of is het Facebook of binnen de e-books? Stevenson. Nou nee, zo. Voor de feiten, 95% van de verkoop van boeken is papier. Dus dat is een grootste pad. Behalve bij mij dan? Behalve bij Koos. Oké. Maar over het algemeen in Nederlandse cijfers. Ja. In Friesland heb je een heel iets gebied, maar een heel iets beetje boekhandels. En die boekhandels binnen de laatste jaren wat minder. Voorheen waren nog wel een boekhandel en hier wel een nusje Friese boeken. Dat is zo niet meer net. Dus je hebt maar eens, ik zeg dat maar 4 boekhandels in Friesland en een paar hele liedjes. Dus je moet het er meer heen brengen. En ja, dan ik in echte Friese boekhandel meer, die als vrienden de Tillen, die grootste Friesland, die ik zelf te boeren. Dus je moet het meer aan de mensen taal brengen. Nou, dus dan kom je op het Zuidelijk. En dan soort Zuidelijk 2.0. Ja, en dat is? Nou, naar de mensen daar, bunk onbel je. Gewoon, en net maar de kronen, maar de kofferbak vol. Met een nieuwe marketingmethode, goed ondersteunen. En dan kerst een hele... Ja, en dan staan ze in het drietje van die mensen die boxen verkepen. En dan wat krijgen we nog meer voorbij? De cruise, alles komt onder je door. Willen wij dat als consument, dat mensen maar boeken verkepen? Als u jou hoor, zo even verkepen willen. Zie je het maar. Ja. Nou, daar sta je maar in de regen. Maar heel dat doet het ook op die eigen wijze. Hè? Ja. Ik bedoel, ik heb die wel zien, dat is heel actief. Ja. Dat is op Facebook actief. Wat heeft dat hij opsmieten? Nou ja, dan moest, als het op begint te schreeuwen, dan is er net die natuurlijk die ken. En dat is best wel heel lastig. Ik vind het is best heel moeilijk om als beginschreeuwer om die publiek te vinden. Om die lezers te vinden en dat ze weten dat ze er best. Want er is gewoon zoveel. Er binnen zoveel websites en boeken en titels. En dus daar heb ik best wel een soort werk van. Ja, maar kies dan mij één lietsgeheimke prijs van, dat is toch hij dit werkt. Nou kom ik wij hebben die Zutelactie op Nijleven inblaast en dat werkt het. Ja, maar dan ben je nou 2015 mee ophouden, 2016
komt er waarschijnlijk echt net in, nevens mij, nevens mijn informatie. Er binnen ontwikkelingen, maar dan kan ik net al te vol hoe zeggen. Maar heeft dat een maatje maar die dwarse auteurs die het net mooi in willen? Nee, dat had het net moeten Nee? krijgen. Oké. Nee. Maar misschien wat door informatie, maar... Mensen vinden het wel mooi. Ik heb zelf een heel soort muiszuitelen. En mensen vinden het echt mooi als de doorkomst en het contact. En het is heel menselijk al jaar. En als schreeuwer is het prachtig om te doen. Maar de mensen vinden het echt mooi. En dan brengt de boeken echt weer bij de mensen. Ik denk dat jouw team is maar een trucje uitvinden met Wikileaks of zo. Of mensen spammen met je e-book. Nou Dus ja, is goed, gewoon... ik zit natuurlijk ik zit ook op Facebook. Hè? En ik ben in 2010 opgehouden met papieren boeken en hoe ging op e-books. En dan begin ik weer helemaal op nijkrijg, dat is wat heel daar zei. Dan begin ik gewoon weer van voren naar aan. En wat jouwt het je dan? En mensen, nou uiteindelijk de uitdaging om de mensen dan weer te vinden en ik zou te krijgen dat ze digitale boek, dat een portfolio ik had. Hè, Steven zei van ja, dat is maar 4% of zo wat. Ja, dat had ik te krijgen, maar de houding van uitjouwers denk ik. Ik wil eens even wat onfieteren willen kennen. Is het wat ouderwets? Ja, die is wat ouderwets. Ja, ja, echt wel. Toch verkeer je een soort boek. Ik verkeer je een miljoen boeken per jaar. Dat is vooral papier. Ja, precies. Maar dat wil net zeggen, het digitale boek is de redding van het Friese boek, net zeg ik altijd. Maar het is wel een nuttige aanvulling. En ik denk dat in Friesland daar nog wel wat te bereiken valt. Ja. Bang maar, jij staat op een keerpunt van je leven. Ja. Alles loslitten en uitschreeuwen. Ja, nou, Hoe doe je het? E-books of op papier? Een collega zei verleden weekend nog mij van Jelle, het wordt tijd dat je een sabbatical neemt en dat is een hier ontschreeuwing geest. Want het mat er in Friesland altijd bij. Hè? Het mat altijd bij je bestaande baan. En als je volslaande baan hebt, dan weet je wel hoe het gaat. Dan mag je je jongens dus opsluiten of in een weekend. Nou, dat valt net altijd aan. Maar ik denk dat we een probleem hebben in Friesland, dat er gewoon te min schreeuwers binnen. Daarbinnen voor al die genres die wij graag zeg maar onder de mensen hebben willen, binnen er gewoon te min schreeuwers. Maar hoe luidt dat dan? Ik weet net wat het dan luidt, maar er is 24 jaar Lienkoos, wie er volle meer reuring, wie er volle meer beweging. En dan heb je jonge schreeuwers die elkaar stimuleren en dan gaat de verkeer ik omheen. Want dan komen er wel weer nieuwe initiatieven. Voor de doelgroep, zeg maar, squalbaan, wordt er vierste mensen kreun. Dat is mijn duistig werk. Ja. Wij promoten het Fries op een squal. En dan maar Hilda zit in die vrouw, die is fanatiek, maar jonge schreeuwers, Ferdinand de Jong, is dat toen maar paard West. Viel hem dat extra, dat Roen die hem niks onkomt? Nou, shit, in die tijd dat het echt hartstikke goed ging met die Friese boeken. Hier zit ik nou net computer en een boek wie echt gewoon een ding. Dan moest je een hele protte oren dingen maar opboksen. Er is zo volle wat de mensen informatie kennen. Dus maar er binnen toch altijd de mensen die heel graag een boek lezen. En wat Steven zei, maar de boekhandels, dat vind ik wel. Ik kom ook wel eens in boekhandels en als just natuurlijk ik wel eens van god, zo direct een boek van mij lezen. en heel vaak is dat net zo. En vliegen weer mijn boek van de mannen en dan komen mensen op een gegeven moment persoonlijk bij mij, want je wie het op, het wie daarop, hast ook zelf ook nog een boek. Ja, nou ja, ik zou zelf ook een boek en heel is bij mij wel. En dan denk ik van ja, het beste boek van de mannen en dan op een gegeven moment is het op. Ja, en dan. En dan heb ik bijvoorbeeld een supermerk in Heeg, want ik ben ook wel mijn supermerk aan de gang. Die had gewoon in 2-3 weken tijd meer dan 30 boeken voor mij verkocht. Ja. Dus dat is de oplossing. Gewoon naast de salami een boek en dan een keer verkepie. Ik bedoel... Nou ja, waarom net? Ik bedoel... Je maakt Als de salami er net is, kerst het net kreepje. Nee. Maar ja, nou ja, dan maken we dan ook een reddingsactie voor al die winkels bedenken. Maar duidelijk, je maakt er dus zelf gewoon de boer op. En die kroorden misschien goed in vetje en rieden. Ja, dat is dan ook de oproep, denk ik, voortdurend om dat jonge talent dat hem echt massaal ommelden. Het 40 instuurings krijgen we. En dan komen de 3 nomineren nu. En dat wint deze. Dit is Jorik Speerstra. Nou, we hebben geen foto van hem, want Jorik had een hekel aan selfies. Zijn verhaal is hier tas doombrocht. En dat is nogal een heftig verhaal. En hier hebben we Anna de Vries. Een echte bistenleefhouwer. En ze houdt net alleen nog van hoens, dat we hier joggen. En op dit geweldige plakje schreeuwen ze haar verhaal. En dat gaat over wetter, wetter en wetter. En de laatste nomineerde is Monique Bijsterbos. Nee, dat meent net. Alweer een hienste famke. Mij zat er een heel gezellig werkplakje.
Een keervetting van haar verhaal in één foto is dit. Ja, ik vind dat dat wel een applaus verdient, ja, zeker. Hoe is het, mensen? Ben je wat nerveus of gaat het nog wel? Wel een beetje. Nou, ik zie hem gauw verlossen, want Ted die zult krek als bij de volwassenen nou een passage van lezen. De sirenes komen dichterbij. Het roekt je zoer. De loeden en geuren kringen jip in mijn holle. Stadig gewoon kom ik bij zinnen. Ik jer een auto. Hij stopt het voor de deur. De paniek slacht mij om het het. De auto dwarren klappen dicht. Er kloppen tien op het door. Een paar keer wordt er op een bellen drukt. Voel op het doorboenzen. Stemmen roepen heel die loeder. Hallo, hallo, is er iemand thuis? Het beeld van Hendrik en Jorn op mijn netvlies. De beem, de auto. Mijn eigen sperre wagen wie het iepen. Plisje, dooriepen meidje, no. Jorik Speerstra, kom erbij. Nou, Lokwenske. Ja, jongen. Ja, dit krijgt daar zo'n verhaalskroos. Dan moet ik gewoon bij u aan tafel. Nou, dat reist wel op. Hé, maar man, wat een heftig verhaal. Ik kom eerst maar even lekker bij. Dan kan de juryvoorzitter vertellen waarom. Ja, het is een verhaal over een steltje maten die op stap willen, te stappen. En hij zijn auto stiert voor de deur, dus dan moet ze er maar in voort. Nou ja, we lezen in de kranten wel eens hoe het zulks oorvindt. En Jorik die had dat mij een gong verteld. Een prachtige dialoog, een heel eigen iets, heel vlot. En ja, dat lukt dus door de streek om dit verhaal de eerste prijs te gaan. Ja, bijzonder verhaal. Ik kreeg er pieken van, Jorik. Want die maar heel erg denken aan een ongeluk van het Simmer een keer bij Jorvert in de buurt. Ja. Is het erop gebaseerd? Ja. Vertel, hoe kwam het erbij? Ja, we hebben zelf een bergingsbedrijf. En meidje, dat was mooi. Ja. En wie stond dat bij? Doet dat gebeuren? Maar hoe is dan achter het verhaal kwam? Ja, internet. Internet. Hoe die is dat? Ja, wie wil op het nijs en zo. Dus, zo. Ja. Hey, en dan krijg je een opdracht in van een hele leuke juf in de klas. En die zei van, nou jongens, kom op, even schreeuwen. Hier is voor namelijk dit verhaal in Holland? Ja, nou, iets maar een auto-ongeluk. En toen kwam dit. Ja, mooi schreeuwen. Ja, dat heeft hartstikke goed in. Heeft je ambities nog om verder te schreeuwen? Of, nee, dat net? Nou, als dit in je gestik is, dan heeft het goed in, jongen. Echt super. Ja, nog eventjes hoe de techniek, hè? Want vooral het begin, hè? Mensen kunnen het zelf wel waarom vinden, maar hij zit op bed en hij is misselijk, hè? Met spuien. Want er is dus kennelijk iets vreselijks gebeurd en dan krijgt hij daarna die flashback. Ja. Ja, dat is een opzet dat je verkiezen kan. En we zeggen die opzet waar met meer ben, met meer jongeren. En, dat heeft hij goed geleerd. Dat had je goed in, ja. Oké, hartstikke mooi. Ja, en dan de ultieme winst, hè. Want nou ja, je bent beide met hartstikke grut wezen, maar we hebben deze week weer zien hoe mooi het wezen kan dat je verhaal schreeuwen en het wordt verfilmen. Ik nou weer, zullen we dat dan? Ik geloof in juni, begin juni komt het er dan voor. Maar ja, waar krijgt de verfilming? Ja. En dat is Onjo. Ja, drumstel. Nee, ja. Komt-ie! Het verhaal, dat verfilmen wordt. Ja, het zijn beide verhalen die het heel goed te verfilmen winnen. Vond ik je bij Omroep Friesland. Maar uiteindelijk heb ik gekozen voor het verhaal van Jorik. Oh, nou, dubbelprijs. Ja, Jorik. Ja. Dan was ik nog achter de camera, jong. Hey. Ja? Of net? Nee, dat hoeft net. Hey, dat verfilmen weer prachtig van die. Wat vies je ervan? Ik ben wel blij. Ja? Oké. Wel mooi. Ik heb wel in de gaten, dan kies beter met typen. Snap het, ja, dat is ook wel indrukwekkend. Hey, hartstikke bedankt. Jim Allier, hartstikke bedankt. En de organisatie en de mensen die hier binnen. Weer een mooie joen. En zet hem op, schreeuwers, mooie inspiratie. Ja, dit wie bient voor Juno weer. Dank voor het zien, dank de zonnegasten en een soort inspiratie onder na je schreeuwers. Zet hem op en een mooie joen verder. Waar zou de mond zitten? Oh, ik zie het even op. Morning Bean Sport, dan jerren we als Jereveen winnen van AZ. En waar zit er bij Cambuur op een goal? Waar? Nou, die ene van...
Van het Inommers. Oh, die van de... Ja. Oké. Zijnstra of Nienhuis. Dus